Step on, let the world we all know. Ever fell, don't show that one time. Found and lost at some time. But when you find it, you should keep it. Simply cherish it. Just like a best friend. It's that phone, let the world. Gaat het? Ja, het gaat. Het gaat. Zwarte Cross, eerste keer, voor mij ook. Ja. Nee, dat zei ik inderdaad net. Maar ik vond het heel tof. Ik ben heel blij met de show en het publiek en de vibe. Dus ja, ik ben heel dankbaar. Ja, heel blij. Dankbaar is sowieso een fijne houding. Ja, toch? Ja. Omdat je weet het niet. Ik bedoel, je doet je show, maar je weet niet hoe het publiek reageert. Dus als je dit dan zo terugkrijgt, dan ben je dankbaar. Ja. Dat is een mooi gevoel. Ja. Maar dit was de eerste keer Zwarte Cross. Wat voor verwachting had je daarvan? Jeetje. Kijk, ik hoorde altijd natuurlijk wel goede dingen over Zwarte Cross. En, maar het is toch, ja, het is anders. Als je er gewoon, je moet er staan om het dan te ervaren. En ik heb wel altijd gewoon toffe dingen gehoord en dat het echt een te gek festival is. Nou, ik vond het best spannend eigenlijk. En ja, er gebeurt ook heel veel. Het is gewoon tof. Ja. Ik vind het tof. En jij ook, want je twijfelt. Nou, je hebt je goed gevoeld, ja. Want, nou, ik hou heel erg van theater. Ik ben theaterwijk, ben ik helemaal op mijn plek. Oké. Okay. En dan, want ik wil ook heel graag horen hoe het gezongen wordt. En soms hoor je zoveel. Ja, ik zou Sabrina Starkwals een keer alleen willen horen zingen zo. Maar dat kan, ja, ik snap wat je bedoelt. Ja, je hoort inderdaad meerdere dingen. Dus net toen ik op het podium stond, toen zag ik nog een crossmotor daar in de vet. Dus dat vond ik, ja, dat vond ik, maar ik vond het tof. Ik vond het leuk. Ja, ja. Maar het hoort hier ook een beetje bij elkaar. Ja, het hoort er bij elkaar. Het is een soort van mengelmoes van alles, denk ik. Oh, ik ben verliefd. Als dit nou sterke drank was, zou ik toasten met, maar dat doen we nu met een kaarsje. Op de liefde. Op de liefde.